Het Vlaamse gewest investeert in Limburg voor 14,6 miljoen euro in sociale woningbouw. Het gaat zowel om nieuwbouw van sociale huur- en koopwoningen als om renovatie van bestaande woningen. De top 5 van de Limburgse steden en gemeenten die de meeste investeringssteun genieten zijn Genk, Houthalen-Helchteren, Bilze, Beringen en Maasmechelen. De lijn investeert de komende jaren fors in de introductie van hybride bussen. Vanaf volgende maand zet de lijn op het stadsnet in Genk en Hasselt 9 hybride bussen in. De bussen zijn zuiniger, stiller en schoner dan de klassieke modellen en worden aangedreven op een diesel-elektrische manier. In Hasselt opende Studio Silo zijn deuren. Studio Silo is een opleidings- en productiehuis voor jongeren met een passie voor televisie maken. De jongeren krijgen er de mogelijkheid om het vak te leren van professionals. Het is een initiatief van de stad Hasselt en de provincie Limburg. De Vlaamse regering gaat 1 miljoen euro investeren in 5 projecten die vernieuwende activiteit ontwikkelen in de gezondheidszorg. De projecten zijn door de Vlaamse ministers Jo van Deurzen en Ingrid Lieten voorgesteld. Het Limburgse bedrijf Rieskin, dochter van Bioreiser uit Tessenderlo, is een van de 5 projecten. Rieskin ontwikkelde een innovatief verband tegen doorligwondes. In het provinciehuis in Hasselt kwam het Klimaatparlement voor de tweede keer samen. Daar werden 85 Limburgse initiatieven voorgesteld, waarbij bedrijven en instellingen hun bijdrage tonen aan het klimaat. Ook werd een klimaatfonds opgericht. Dat is een coöperatieve waarin burgers kunnen investeren in klimaatprojecten. De werken aan het Klaverblad in Lummen gaan hun laatste fase in. Midden in de verkeerswisselaar staan 2 indrukwekkende brugconstructies klaar. Die worden dit weekend onder de E313 geschoven. Dit zal voor de nodige verkeershinder zorgen. Woensdagochtend 2 november moeten de werken afgerond zijn. Dit was Limburg at Work. Volgende week hebben we een reportage over een goed loonbeleid. Wilt u onze uitzending voortaan ook ontvangen in uw mailbox? Surf dan naar de TVL-website.